steun van de Nederlandse regering zo goed en zo kwaad als dat gaat pakketten samenstellen voor mensen die daarop zijn aangewezen. Gisteravond hadden we een bijeenkomst met vertegenwoordigers van het bedrijfsleven, Kamer van Koophandel, verschillende bedrijven. De gezaghebber was daarbij, die ook heel duidelijk hebben gemaakt hoe blij zij waren met de steunmaatregelen, het steunpakket wat er gekomen is, wat dan ook helpt in deze periode. En tegelijkertijd natuurlijk ook te zorgen van hoe lang gaat dat nog duren, wat betekent het, wanneer komt er een vaccin. Veel vragen die we niet kunnen beantwoorden, maar die wel natuurlijk bepalend zijn voor de toekomst van ondernemingen. En door de afhankelijkheid van toerisme is dat natuurlijk vooral een toeristische sector waar problemen zijn. Ook over de toekomst als het gaat om Blue Destination met verschillende organisaties en ook gedeputeerde China Xu gesproken. Ik denk echt een kans ook om in deze tijd van crisis na te denken van hoe ga je verder met Bonaire. Hoe zorg je ervoor dat de kwaliteiten van dit prachtige eiland dat die ook op een hele goede manier worden benut. En dat betekent dat je ook moet zien hoe mooi het is. En af en toe heb je daar mensen van buiten van nodig die daarop wijzen hoe mooi het hier is. Gisteravond ben ik samen met de gezaghebber aan boord geweest van Zijne Majesteits Groningen. De Ocean Patrol Vessel die hier ligt aangemeerd in de haven. Daar hebben wij gesproken met een deel van de bemanning en de commandant uiteraard. En ook met hen gesproken over de grote impact die met name het recente ongeluk heeft gehad op de bemanning. Maar ook daar is wel mooi om te vermelden dat je ziet dat de samenwerking binnen het Koninkrijk heel nauw is. Hij gaf ook nadrukkelijk aan dat er heel veel steun was, ook van andere landen binnen het Koninkrijk, toen dat ongeval plaatsvond. En dat heeft de bemanning en de nabestaanden in ieder geval heel goed gedaan. We hebben vandaag de dag afgesloten met allereerst een bezoek aan Fundación Mariadal. Daar hebben we gesproken over wat doet COVID met zo'n hospitaal, hoe zijn ze daarop voorbereid, tegen welke uitdagingen lopen ze aan. En tenslotte vandaag gesproken met de afvaardiging van Stinapa, de directeur van Stinapa. Van hoe gaat het nu verder in deze tijd, hoe zien wij de toekomst van Bonaire vanuit een perspectief van natuur, de prachtige natuur die er is en hoe kan de overheid daaraan bijdragen. Ik kan er veel meer over zeggen, maar dit is een korte vogelvlucht in ieder geval van het bezoek van de afgelopen 2 dagen. Ik ben graag bereid om vragen te beantwoorden. Oké, wie heeft de vraag? Om het voor het gemak en met z'n min mogelijk schuif van de microfoon te geven om de vraag voor de staatssecretaris te stellen en vervolgens voor de gezaghebber. Wie heeft de vraag voor de staatssecretaris? Ja, ik wil eigenlijk benieuwd tijdens uw bezoek hier. Wat heeft u teruggegeven van Bonaire over de steun die Nederland heeft gegeven? Ik moet zeggen, zonder uitzondering was de reactie heel positief. Kijk, mensen zitten natuurlijk in een situatie waarin er veel onzekerheid is. Maar ze zijn heel blij dat je juist in deze tijd kunt rekenen op een pakket aan steunmaatregelen wat vergelijkbaar is wat in Europees Nederland door het kabinet verstrekt is. Voor mij en voor velen hier misschien inmiddels vanzelfsprekend. En zo zou het ook moeten zijn, ook naar de toekomst toe. Maar ik ben heel blij dat we dat ook hebben kunnen regelen. Dat met name hier in dit gebied, waar de afhankelijkheid van toerisme zo groot is en eigenlijk de klap nog groter dan dat je een economie hebt die veel diverser is, dat het hier erg gevoeld wordt en dat we op deze manier ook daarbij kunnen helpen. Uiteindelijk is het natuurlijk het doel van iedereen om zonder deze steunmaatregelen verder te kunnen. Maar zolang dat nodig is, zal dat gelijk aan de situatie in Nederland, zal dat ook voor Caribisch Nederland gelden. Ja. Waren er ook nog gebieden waar meer vragen Hoe bedoelt u? Waar meer steun kon zijn? Nou, ik heb dat verzoek niet gehoord. Ik heb vooral van de vertegenwoordigers die aanwezig waren gezegd dat ze heel blij waren dat er snel is geacteerd. Dat er ook vanuit RCN snel voorzien is in regelingen. Dat de lijnen kort zijn. En ik heb eigenlijk alleen maar daar positieve geluiden gehoord. Ja. Wie? Udo. Wat kunt u zeggen over het bestuursakkoord? Wat is uw mening erover? Hoe loopt die? Hoe komt het bij u over? De uitvoering? Ja, u weet, we hebben het zelf bedacht. Dus ik ben er heel positief over dat het er is. En we hebben daar een afspraak over gemaakt eind 2018. Daar is veel over gesproken. Maar het is er. En dat betekent dat het ook niet meer weggaat. En een akkoord is een akkoord tussen 2 of meer partijen. Dat staat nog vol overeind. Wat we besproken hebben is met name de voortgang. Op welke punten zien we dat er problemen zijn in de voortgang? Of gaat het langzamer dan we dachten? En waar gaat het goed? Meestal zijn die bezoeken zo ingericht dat waar het goed gaat, daar ben je heel kort over. En je concentreert je vooral op waar het nou beter kan. En daar hebben we ook concrete afspraken over gemaakt. Samen met de programmamanager, maar ook met het bestuurscollege. En eigenlijk de samenvatting is, op een aantal punten moeten we versnellen.
We willen sneller resultaten zien, dat kan ook. De middelen zijn voor een heel groot deel gereserveerd. Het komt nu aan op de uitvoering. Ik ben blij dat u er blij mee bent met de uitvoering, want als je rondhoort dan is men er niet zo, althans men hoort er zo weinig over. Ja. Ja, ik zei ik ben blij met het bestuursakkoord en ik ben niet helemaal tevreden met de voortgang. Nou, met de voortgang van de uitvoering, ja. En ten tweede, nou, we hebben gelukkig nu gehoord dat er iets getekend is met de voortgang van de wegen, want het is hoofdstuk 4.1 volgens mij het bestuursakkoord. Wegen gesteld, geld beschikbaar gesteld, er gebeurt niks. Hoe kan dat eigenlijk gebeuren? Nou ja, kijk, alleen met wegen, of alleen met geld maak je geen wegen. Je zult tekeningen moeten maken, bestek moeten maken, dat moet je voorbereiden, uitvoeren. En juist daarover hebben we zojuist ook een overeenkomst getekend waarbij de kennis en ervaring van Nederlandse gemeenten wordt ingezet om het openbaar lichaam te ondersteunen. Om sneller tempo te kunnen maken. Er is gelukkig, en dat laat ik het ook zeggen, sinds dat wij 1,5 jaar geleden hier voor het eerst over spraken, is er ook al heel veel gebeurd op het gebied van wegen. Maar er moet ook nog veel gebeuren. Daarvoor zijn ook die middelen beschikbaar gesteld. En dat bedoel ik ook met snelle resultaten. Een weg is heel zichtbaar. Dus op het moment dat je ziet dat er elke maand weer nieuwe of bestaande wegen worden opgeknapt, dan wordt ook heel duidelijk wat het belang van het bestuursakkoord is. Namelijk niet een stuk papier, maar iets wat leidt tot resultaten. We hopen dat het echt wegenherstel wordt in plaats van gaten vullen. Ja, dat is in meerdere opzichten gaten vullen niet zo'n goede. Soms moet dat even provisorisch, maar uiteindelijk wil je natuurlijk dat de wegen langere tijd mee kunnen. Ja. Zijn er nog meer vragen voor de staatssecretaris? Ja, u heeft het volgende protocol gezien. U heeft mensen bij de voedselbank opgegeven. Zou het, wat u gezien heeft, of gevolgen hebben of dat de armoedebestrijding hier een grote prioriteit heeft zijn? Ja, wat je ziet is dat natuurlijk door die crisis die niemand voorzien had, dat bepaalde groepen die werkzaam zijn in die toeristische sector natuurlijk het hardst getroffen worden. Het zijn vaak mensen die misschien al meerdere banen hebben, die kwetsbaar zijn. Dus het vraagstuk van de armoede stond al op de agenda. Daar ben ik ook met toenmalig collega Van Ark mee aan de slag geweest. Daarvan hebben we ook gezegd, dat is geen eindpunt. We gaan daarmee aan de slag, stap voor stap. En dat eindpunt is ook nog niet in zicht. We gaan daarmee door. Er zal ook een evaluatie plaatsvinden, hoe het uitwerkt. Deze crisis loopt daar doorheen. En daarvan hebben we gezegd, ja, dit is iets wat hier kan niemand iets aan doen. Maar we moeten wel zorgen dat de mensen die het meest kwetsbaar zijn, dat die geholpen worden. En dat Nou ja, die zal dus ook in de Tweede Kamer besproken worden. De Tweede Kamer zit daar vol bovenop, kan ik zeggen. Die houden dat goed in de gaten. En we hebben ook de afspraak gemaakt dat we dat gaan evalueren. Ook nog voor het einde van deze kabinetsperiode. En dat dan ook gekeken wordt wat er aan aanvullende maatregelen nodig is. Maar dat staat even los van de COVID. Nou ja, de kabinetsperiode is maart 21 of eerder. Ik ga ervan uit maart 21. Dus voor die tijd wordt die evaluatie uitgevoerd en wordt gekeken wat er aanvullend nodig is. Goed, in het kader van de tijd wil ik nu graag overschakelen voor vragen naar de gezaghebber. Ga je er ook naar? Heb jij nog een vraag? Nou, nee. Snel. U had gesprekken met de eilandstraatleden. Ja. Wat was het gesprek? Over wat ging het precies? Wij mogen weten. En heeft u iedereen van de eilandstraat gesproken? Want ik heb begrepen dat de oppositie niet erbij was. Zijn ze niet uitgenodigd? Jawel, iedereen is uitgenodigd. Dus ik heb niet iedereen gesproken omdat een van de eilandraadsleden in Nederland was van de fractie NPB. Maar ik heb de rest van de fractie heb ik hier gesproken. Ik heb de UPB gesproken. En ik heb de heer Abraham in Nederland gesproken. Want die was op het moment, daar wist ik dat hij niet past in het programma. Dus die was in Nederland en die heb ik vrijdag voor vertrek heb ik die gesproken. En ja, de inhoud van de gesprekken, dat gaat natuurlijk ook over van hoe gaat het met de situatie in de eilandraad, hoe gaat het met het eiland, wat speelt er. En ik vind dit soort gesprekken ook zodanig van aard dat ook mensen daar gewoon vrijelijk moeten kunnen spreken. En ik moet zeggen, voor mij zijn het wel hele belangrijke gesprekken, omdat ze ook inzicht geven in wat speelt er op dit moment en waar kan Nederland nog helpen. Maar bent u ook op de hoogte van het functioneren van het eilandstraat, dat er nu problemen ermee zijn? Ik durf te zeggen dat ik na deze gesprekken wel een beeld heb wat er goed en minder goed gaat. Ja. Kunt u een rol daarin spelen om het te laten werken? Nou ja, kijk, de enige, kijk, wat ik heb aangeboden is, en dat is altijd ook van belang voor het goed functioneren van de eilandraad, en dat is niet ongebruikelijk, dat doen we bij andere gemeentes ook, is dat cursussen worden aangeboden ook aan raadsleden om zeg maar welke
procedures moet je volgen, er moet nog een reglement van orde worden aangepast, allemaal dat soort zaken. Dus wij kunnen daarbij helpen, maar het is uiteindelijk aan de eilandraad zelf, dat is niet aan mij, om dat te bespreken met elkaar. Het enige wat wij kunnen doen is dat we het openbaar lichaam aanbieden van maak gebruik, en eigenlijk de eilandsraadleden maak gebruik van die cursussen, probeer jezelf ook te scholen en kijk hoe je effectiever kunt vergaderen. Want niemand vindt het fijn om heel lang te vergaderen zonder dat er resultaat komt. Tenminste, ik niet. Behoorlijk bestuur. Jullie hebben erover gesproken, u met de gezaghebber. We hebben een brief gezien die de heer Helmond naar de gezaghebber heeft gestuurd met een paar vragen over benoemingen die toch niet zo goed zijn gelopen. Weet u iets daarvan? Bent u op de hoogte van deze brief? Ja, ik ben inmiddels op de hoogte van deze brief, ja. En ik vind het ook echt iets tussen de Rijksvertegenwoordiger en de gezaghebber om daar met elkaar over te communiceren. Ik zit er niet in eerste instantie voor mij een taak weggelegd. Nee, maar u zorgt over behoorlijk bestuur, dus samen kijken daarna. Nou ja, zorg. Ik vind goed bestuur vind ik gewoon heel belangrijk, overal. En daar moet je elkaar scherp op houden. Dus dat thema moet je ook blijven benoemen. Zelfs als heel veel goed gaat, kunnen er nog dingen zijn die beter moeten. En goed bestuur gaat verder dan alleen bestuur van een openbaar lichaam. Gaat ook over overheidsentiteiten, dat gaat veel verder. En daar is ook heel veel te doen. Er staat ook een aparte paragraaf van in het bestuursakkoord. En ja, je wilt gewoon dat daar stappen gezet worden. Daar hebben we inderdaad over gesproken. Met het college, maar ook met de gezaghebber. Dank u. Graag gedaan. Schakelen we ook naar een vraag voor de gezaghebber. Ja. Deze start. Hij start in. Ja. Wie heeft er een vraag voor de gezaghebber? Ahmed. Ja. Ja. O gezaghebber dus ng Fabio Galiaso di carretera ng nabe momento di preoccupata anche se con rapido action per guardo la situazione. Se non problema da zaghebber mas bisa sempre per avere executar. Con rapido serviço se deu para nos conseguir ajudar no seu quadro outro ainda da election também. Para ora di capo di governazione mondiale non so quello che da tempo so vuoi in trabalho per ora non ti ma sempre. Sì, no, verdade, sim, na nossa firma é convênio AVE. E den convênio é tem para caminhar município de Holanda, de Rotterdam e Alphen aan de Rijn, Loio de Bonaire, den planificação, den coordenação de trabalho para por Canamas de maneira secretário de Estado visa, sem sonta caminho, den que planificar, den que bestek, pintura que tudo sai na e município não tem mais experiência den sai, não também ajuda nós e ensina nós por tramas que é possível. Tem planan ponegaba, tem planan trabajaba, tem bestek na firma e a questão de lunas ou semana, sorry, que promete que nós por usar essa ainda para ensinar como se põe outro caminho na carretera na Panawaro direita. Coisa que añadir, caminho na Panawaro direita com asfalto. Nós tem como que se acaba, me mencionei isso aí também para pensar em alternativas de beton, clinkers. E também caminhando de terra, caminhando de conuco, que também nós podemos começar na direita, nós vamos de asfalto para assinar e nós podemos fazer simultâneo. Mas nós nós departamento de aeronau, que é um responsável aqui, de diretor novo que está começando na 1 de outubro 2023 e me dá verwacht que a maneira de começar é a primeira ação que eu tomo lugar para o enderezamento de carretera, não somente por questão de asfalto, para que outra alternativa, como mencionava hoje também. Pois, eu espero em questão de semana, que nós vamos ver resultado nas carreteras, não somente de asfalto, mas caminhando de terra, caminhando de conuco, e eventualmente nós lo podemos ir para cruzamento of clinkers, beton of clinkers, também lá em Naticho. Nós, amiga, tem carta com o senhor Helmond, diretor Garcia Amanda para Zaghebber, que pregou em campanha com testa de seguro 4 nombramentos, o Lonoca é procedura na manhã nesse ano. Zaghebber tem a altura de saber que Zaghebber a contestar a carta do senhor Helmond acaba e neste direito, neste quanto certo nombramento. Eu vou contestar com a altura, mas recebi e não se acontecer. E está contesta na nossa dona, está contesta na nossa
funcionar segundo os regulamentos na situação que tem e tem na eu vou ver que te sei não só contestei não só seguir que é processo aí. Pero como cabeça dos colégios, já não era nada estranho suceder com o nombramento. Não só contestar toda pergunta não que tem dúvida ou pergunta riba e nós podemos contestar tudo. Como cabeceira constitucional, o senhor vem a reunir com o senhor Abraham no Rodrigo de Lula, ayer, pero assim tem sala completa de membro. Não, não reuni com ele, não sabe se ela chega. De outro bando, me mandou uma carta para mim que ela vai invitando a outra para na fração participar na reunião e haver nós uma reunião, Deus me espera não tem. Antes de Cassio, um pouco tinha aí ex-político avisou de uma entrevista que aparentemente não tem cambio e também com esse sentido o que já Hebron a tomar a responsabilidade para a execução do projeto de Caiana, que ele está caindo de deputado mais. O que tem verdade nessa aqui e está sendo verdade que já é pessoa responsável não, não da China, o que eu vou dizer é que essa Hebron forma parte de colégio executivo que nós trabalhamos colegial. Então, dessa é que essa Hebron para ajudar dentro do sentido de palavra, não somente arriba terreno de carretera, pero me ajuda também dentro do outro carretera, não só de combustível, só para de meio ambiente, tour e de HAF, tipo tudo coisa que essa Hebron ajuda a caminhar por. De quadro aí também, como essa Hebron agora que me está reparar com nossa situação, estado nos cai nada de tal índole que nada taxa, lo que está responsabilidade que essa Hebron mesmo também com a segurança. E de quadro aí a umas que essa Hebron também mete dentro aqui conjuntamente colegialmente que é deputado aí para executar o direito de Caianã, para assim nós temos Caianã seguro para tráfico de tudo que tomar parte na gente. In het kader van de tijd wil ik rustig gaan afronden. Nog een laatste vraag. Wie? Helemaal niemand? Hartelijk bedankt dan voor al uw intentie. Me vou dizer 5 horas nós temos next, não? Se você não quer, please. Sim. Já com o membro de jullie hebben nu een heel compleet. Ik heb dan Als je cool wilt zitten, kan dat liggen. Als je cool wilt zitten, kan dat liggen. Wij willen dat. We zien dat wij wel cool in het kader van de tijd. Het is alleen maar geluid. connectie, hè? Hey, precies. Fijne deur. Ja, Ik volg jullie.
servicio, sí, no servicio, green card, vamos a Sabe de lá. Agora eu quero ler o valor, nem mesmo que eu vou tentar pegar como é que com ele. Não, vamos usar. A gente se não tem que só dar em frente aqui. Fico bem. Vou começar? Vou começar. Você começar. Aí sim. Vamos lá. Boa tarde a nosso casal, Sr. Edison Reina. Boa tarde também na tour membro de prensa. Por isso, não está seguindo nós através de live streaming. Bem-vindo a nossa conferência de prensa. O casal Heber. A o casal Heber, o seu tópico, lo também está em monstro-ordem, ordenança de emergência e também ele vai dar um relato partido também para o que trata COVID-19. Depois de casar sua explicação e seu relato, eu tenho oportunidade para a prensa fazer pergunta. Hora de fazer pergunta, a prensa vai identificar seu mês e dizer o nome também. Eu vou passar a palavra para casar Danke, Nathalie. Enviamos boa tarde na tua prensa presente e danke por você queda na período de prensa aqui. Renato Lebisa, nós estamos atender, eu quero para que você ribe assunto de COVID-19, o último desenvolvimento e também algo de ordenança de noodbevel que o me saca mês aqui. Então começar com a cifra, não? A promedio de setembro 2020 nós temos 4 casos ativos, nós temos 9 casos positivos, de qual 5 a recuperar. Nós testamos um total de 654 pessoas e tem 29 pessoas em quarentena e no momento aqui 0 pessoas a falecer de Covid na Bonaire. Na Visa Gaba, na Bonaire, nós temos 4 casos ativos e aqui se trata de tour com turta boneriano, turta residente habitante de Bonaire. Ainda tem investigação andando riba a fuente de 4 infecções aqui, pessoas aqui, e maneira a mencionar em caso não promete tem um de caso que nós constatamos que tem uma linha com corso com uma pessoa que estava trabalhando com Bonaire que tem vírus e também tem COVID-19. Recém a teste 2 pessoas na cabine extra um dan a teste em quarentena na casa e outro uma pessoa que o Departamento de Salubridade Pública a teste durante o drive-thru que nós temos recém. A base de casos dos casos mais extra grave, nós constatamos que o vírus de corona está na Bonaire e ativo e da PCI me quero anunciar algumas medidas que nós lobbying com ele. A primeira, me quero mencionar que desde já viene 4 de setembro venidero, nós estamos suspendendo o air bubble com o país Corsol. Tour persona que vem fora de Corsol, mas vai 4 dias em quarentena. Naturalmente, habitantes de Bonaire, por seguir bem, pero essa aqui também vai 4 dias em quarentena. Visitantes por seguir bem de Corsol, pero não tem que pedir permit, não tem handheffing, mas aí está conhecido de parte de Zagreb e também não tem que ir em quarentena, para 2 semanas. É tour, gente que vem de Bonaire, mas é uma declaração de saúde e se tem queijo relatado com COVID-19 no início de vuelo, não está aceitar nenhuma pessoa de vuelo, tanto
yendo Bonaire of de Bonaire yendo Cochal. Pues essa aí nós temos que ter bom conta com ele. De dois está com o passageiro não, presidente for de Europa. Chaluna, for de Chaluna, dia 4 de setembro. Toda pessoa trabalha em quarentena para 4 dias. Se a pessoa aqui não tem prova com teste negativo e a prova que me trabalha, o teste que me trabalha assim, máximo 72 horas para me com a Pois se não tem negativo teste com a hora assim 3 dias para me com a central da quarentena, tu ainda vai para 4 dias. Sai da visitante. E patriante naturalmente não pode sair na casa. Sai de dois mais importantes, não? Naturalmente, na Bonaire, na Bonaire, depois de constatar dois casos ativos aqui, me está reparar e nós constatar que o OPN ainda não está toma ameaça de vírus corona na sério. Então, aí, nós está querendo vir com alguma medida mais adicional. Está proibido, por lo pronto, para toda atividade com canto, baile e música. Toda atividade pública. Não tem mais que 50 pessoas. A fiesta não privada não está permitindo mais que 25 pessoas. Isso aqui também está conta na snack, bar, cafeteria, restaurante, truck pão e na praia. Mas maneira visa ainda não está permitindo mais que 25 pessoas junto de grupo. De quadro aqui, me por mencionar, por exemplo, que a atividade que nós como governo e lotava tem enquanto de dia de Bonaire para domingo agora, tudo está cancelar. Nós temos somente a reunião solene de Conselho Insular Meinta e depois a mim mesma pessoa e deputado da NEI lo dirigi nosso speech na via de televisão na comunidade de Bonaire. Isso aí está para mostrar que é assunto que nós tomamos bem a sério, é vírus na Bonaire e está momento que nós temos que ter em conta eu tenho na sério. Para o que se trata de deporte, a atividade de deporte por si, mas sem público. Equipo não que faz exercício, que treina, pode ser sem público, e sempre em quando também tendo conta que a distância, se não está necessariamente arriba ao fel, você tem em conta que existe distância de 1,5 metro de cada pessoa. Gym não pode abrir, funcionando 50% de capacidade e naturalmente fazendo exercício a distância social de 1,5 metro fora de outro. Agora cá tem que aplicar o protocolo já conhecido para de Covid-19 e ainda, por exemplo, não tem que aplicar que está começando a registrar todo visitante a número e número de telefone e passina por 3 bags se tem qualquer coisa que é visita aqui na onda não está e nós podemos, se é necessário, aí está na onda eventualmente brote por começar. Discoteca e clube noturno está queda cerrado em outro aviso. O supermercado, todo cliente está obrigado a usar garoche, off Makuto, a permitir somente 2 pessoas para garoche e manter em distância já conhecido para todo mundo. No trabalho, naturalmente, nós temos que caso aqui para cada caso riba na mesa. Nós o que pedimos urgentemente para ter a distância de 1,5 metro no leu por. E se isso aqui não é possível, por favor, use proteção, maneira capa de boca, outro atributo para evitar que tenha contato cerca de outros, se não é necessário para ter espaço aí. Nós pedimos também para evitar reunião física e se ora não é possível para manter a distância social de 1,5 metro. Espaço de trabalho ou de reunião ou caminho tinhendo, é preferível para largar ar fresco, passa na caminho atrás de vez em quando, assim para ventilar e sítio evitando que vírus ou qualquer coisa porque colocar ou correndo não pode, assim a transmissão muito mais fácil. Mesmo gosta conta para tu trabalhar para manter a regra de higiene tanto na casa, no trabalho e também para o cliente. Eu vou mencionar também que a escola não está abrir, tem outra informação e, naturalmente, é medida aqui para proteger as comunidades e salubridade geral, cuida nos mesmos, cuida nos próximos e
van zorgen para nós por brincar contra coronavirus na Bonaire. Essa é a minha declaração. Pergunta. Dank je, Zakaba. Tem membro de prensa que pergunta? Pero, en caso de diferencia, en el caso de Brasil, por horas de comunidade pública, também tem patrulha especial, também dedicada a isso. Ordenança de emergência da Pone Tawaro firmava tarde e essa é a base de controle e antaving que lo vai urgir na tour, vanamente na snack bar, restaurante, tudo caminha. E naturalmente, a capacidade que nós temos, não pode controlar tudo caminho da hora, mesma hora, pois me está começando a pedir compreensão para sair da minha assim que se na sítio tem roupa e gente, não está controlando na outro não. Portar bombom que está controlando na outro sítio, hora chega na é uma maneira a mencionar essa experiência que eu tenho, que se quer para o chamar, ou mencionar que tal caminho, roupa e gente riba outro. Ora, patrulha vai não está assim, não acaba vai tal lugar, pois me quer para nós usa no sentido também de cívico e responsabilidade, para não usa no drenta pânico sem na nodi, naturalmente, se tem coisas que tem que mencionar e controlar, nós lo fazemos aí, controle tanto de parte de tudo sector e corpo policial caribe holandês de noodverordening te worden executar. Mesmo um caso tem que está de lenque são de Corsol, e outro está de lenque são de na Bonaire cava. Esse não está na Corsol, que é a mesma coisa que nós está. Se tem que agora aqui, manter a distância, manter a higiene e ter cuidar o mesmo tanto possível. Então compreender que tem risco, tem último 3 dias não vai vir aqui, pero assim que nós vamos dar, nós vamos ter a ser assim mais tendo conta que tem gente tanto aqui na como na Corsol que lo tem que chegar a casa ainda e de quadro aí nós damos a oportunidade para isso aí. E também na Corsol também são coisas também está com regra a mais que o Bonaire que nós acabamos de mencionar que está conta com vários dias não que na Corsol mas manter a distância mas manter a mesma medida de higiene e mesmo costa conta a mais se você está pedindo o cashback ou busca maneira de vir cashback manter a mesma regra para o bobini promete que dia aí não tem problema depois realmente ou tem 2 semanas de quarentena. Essa é uma vinda sempre para toda pessoa que tem naturalmente usando sentido de responsabilidade e naturalmente cada de nós não somente não que está pois isso não que está visitar os hurricanes que está nos planos onde que está supermercado para manter mais de medida aí quando a pessoa não que está bem fica só tem vírus ativo na Bonaire cava pois em sentido aí tour apelação da vai para tour habitantes de Bonaire para manter a distância evitar agrupação grande de gente e manter a mesma medida de higiene. Zakhaber mate ne zakhaber dizem de 4 casos ativos, pero se vai walk back, por meu caso que estava dudoso, o medicamente o abre declarar ativo. Entretanto, quando ele quer testar, ele acaba negativo e ela passa mais de 24 horas também acaba com hipertenente ativo e não também é por lista, então pode como recuperar queda com 3 ativos. Isso é uma pergunta médico. Ja, oké. Moet ik even opstaan, zodat de 1,5 meter. 1,5, ja. Sorry. Ja. Bon tardi, ik hoop dat u mij kunt verstaan. De vraag is naar een casus. Nog niet? Ja, kunt u mij zo verstaan? Ja? De vraag was naar een casus die eerst positief was en nu misschien negatief. In het algemeen is het zo dat een casus positief is zolang iemand klachten heeft. Als iemand geen klachten heeft en 24 uur daarna
gaan we over het algemeen ervan uit dat hij niet meer positief is. Er kunnen uitzonderingen zijn, maar dat is de regel. Dus zolang er nog klachten zijn, beschouwen we hem nog als positief. Dat geldt voor alle. Ik kan niet op individuele casussen ingaan. In het algemeen, zolang er nog klachten zijn, is er sprake van een actieve casus. Als de klachten 24 uur of langer voorbij gaan, dan zeggen we hij is recupera. Dus dat is het criterium. Maar dat was volgens mij niet helemaal de vraag, hoor. Maar dat is wel het antwoord. Ja. De vraag was, waarom is iemand die test positief en blijkt later dat hij negatief is, waarom blijft hij op de lijst van positieve mensen staan? Ik herhaal nog eens, iemand blijft op de lijst van positieve mensen staan zolang iemand klachten heeft. Dat is het criterium, niet de positieve of de negatieve test. De positieve test helpt op. Iemand heeft klachten, is dit van COVID-19 of is dit een ander virus? En als er klachten zijn en er is een positieve test, dan kunnen de klachten dus toegewezen worden aan COVID-19. Zodra de klachten voorbij zijn, 24 uur later, en die zijn echt helemaal voorbij, dan wordt die negatief. Dus het hangt niet af van de test, maar dat hangt af van de klachten. Oké, okay. Nós temos um reclamo também de telefone 0800. Quantidade de chamada diz que a chamada não está caindo. Não podemos meer voor het telefooncelular. We krijgen een heleboel klachten van het telefoonnummer 0800 0800. Het wordt niet opgenomen of de mensen kunnen via een cellularfoon de nummer niet bereiken. Is er geen andere mogelijkheid van mensen die misschien symptomen hebben en die willen testen, maar het is niet bereikbaar. De GGD is niet bereikbaar om te helpen. Ja. We horen inderdaad vaker dat het nummer niet altijd goed bereikbaar is. Soms kan het zo zijn dat iemand belt, dat mensen in gesprek zijn. Er zitten meerdere mensen aan de telefoon. Maar dat als ze allemaal in gesprek zijn op dat moment, dan gaat de telefoon over en dan weet u het niet. Dus dan moet u later nog eens bellen. Het klopt ook dat nog niet altijd alle lijnen dat goed werkt. Dus we zijn continu in contact met de telefoonaanbieders om de verbindingen te verbeteren. Dus als u geen contact krijgt, probeer het later nog een keer. Of leen een telefoon van iemand anders. Soms lukt het dan met bijvoorbeeld van een andere provider lukt het wel. Dus u moet even blijven proberen. Als u blijft proberen, dan krijgt u echt contact. Bij iedereen komt op de duur het contact wel terecht. Maar het kan even duren. Dat vinden we erg jammer. Dat willen we graag verbeteren. We hebben ook telefoontjes binnengekregen van mensen. Ik heb 2 mensen gesproken. Die zijn zaterdag 's morgens getest. Ze hebben tot nu toe geen antwoord gekregen van het resultaat van het test. Waarom duurt het zo lang? Het kan soms lang duren. De testen worden afgenomen hier op Bonaire. Vervolgens gaan ze naar Curaçao voor de beoordeling, voor de analyse. Soms gaat er iets niet helemaal goed in het transport van Bonaire naar Curaçao, waardoor het te laat aankomt op Curaçao om nog die dag, dan de volgende dag meegenomen te worden in de analyse. En dan wordt het nog weer later, eer het wordt geanalyseerd. Als er dan heel veel zijn, want op Curaçao wordt ook veel getest, op Bonaire wordt heel veel getest, dan kan het soms zijn dat sommige testen toch nog weer een dag later komen. Dat vinden we natuurlijk heel onprettig en voor de mensen is het heel onprettig. Maar voor zover ik weet, is in ieder geval van de zaterdag is iedereen nu gebeld of er is geen gehoor gekregen. Dat kan natuurlijk, maar dat hoort wel zo. Mensen, als je getest bent moet je thuis blijven. Dus heeft iedereen nu inmiddels bericht gekregen. Maar het heeft deze keer lang geduurd. Meestal kan het gelukkig korter. Klopt. Maar in de vorige persconferentie heeft u zelf naar voren gebracht en ook gezegd hebben dat we een machine gaan krijgen en dat we de testen zelfs op Bonaire kunnen doen. Zitten we nog steeds te wachten op de machine? Ja, er is een machine, er is beperkte testcapaciteit op Bonaire, maar er moet nog steeds een machine, dat duurt nog even. Ja. Quem modifica a pergunta? A doctor mesmo? Ok, dank je naar dokter Marian Pasquier luisteren. Een pergunta die... Ik zag, zie je ook onder de boven, zag ik
durante já Luna Award, tu persoonlijk op in Holanda, mensen presentar prueba con un test negativo. Correcto. Of dan tengo bij den quarantaine. Y aceita conta para tu aerolínea, para KLM, y tu programa como que dat tu solo estava a pedir, então não estava válido, eigenlijk por isso KLM sem test. Me como de parte último? O KLM não estava a exigir el test. No. Lo que me saco tuve estaba a ofrecer como servicio durante el test y ja, tuve of KLM una persona que era aquí en este test negativo, si hay que 30 bonaire con su test dentro de 72 horas negativo y así va a caminar que si no te cine, yo tengo que ir en cuarentena. ¿Es cambio de manejo de Holanda también? No estaba de que se siempre que no por exigir un test sobre la ley no está permitido. ¿Qué cambio está? No tiene un cambio de manejo holandés, un cambio, una exigencia extra que no se pone cerca en el sentido que de manera prensa está, no se puede exigir una persona para test. Esa es que decir, no se puede exigir un test, pero nos sugerir, así, porque mi monero, yo tengo test. Si vos no test, yo tengo que ir 2 semanas en cuarentena. Americano manucarta relacionada con vuelo en dinero. Contestar a carta y más o menos si nos puso el contenido y reacciones que se hacen. Carta, no sabe qual carta do governo. Tem na América um país onde há risk e tem que sair assim nos velo tá nossa aeroespacial será o velo na fora América. Cada punto que já acaba para pedir fiesta na costa, tem que parar, contato casino, ando contato deporte. Não que essa aqui que passa que casino não tem que abrir aqui na boneca. Sim. Deporte também dor normal training do costa. Sim, a dormissa também. Sim. Mas mencionar deporte, treino no baidor, sem público e mantendo distância naturalmente. Casino de Cabo de Horeca, caminho aviso Horei, eu tenho que ter em conta maximal 25 pessoas. Missa Nanta tem medida que nós temos prometo de julho, está com nesse manter 1,5 metro de tour persona de missa e ainda não pode evitar candidato de missa, pero 1,5 metro de missa no local. E gym 50% cantamento de missa está risco, maneira do Victor dice, para como é tal que não te imagina e me dá imaginar, ou não, me dá sugerir, sabendo que tem risco grande para evitar cantamento também. Gym avisa também por funcionar na 50% da capacidade, sempre e quando mantendo 1,5 metro. Questa regola dice già viene con solo come dice il nostro con solo sì una persona che viene con solo sì e che test e per bin su test che è negativo e tengo vai quarantena después de già viene yo de 8 noche e tengo vai in quarantena sowieso un test o sin test sì. Más preguntas de parte de prensa? ¿No? En este caso abbiamo sono sin coronavirus covid sono attivo na Bonaire mi caso apelazione riba Unitur en un sentido cívico y también en sentido de responsabilidad para tener en cuenta, mantenemos también esta medida y también la nos solo para cuidarnos nos prohibimos para evitar más desastre. Gracias, Gazap, gracias a Santur, de una otra oportunidad. Le pedí para holandés. Kan ik het kort doen? Ja, ik kan het. Dank je. Dat is 7 uur.
Even mijn bril opzetten. Ja? Ja, een goede middag aan allen die ons via de media volgen. Per vandaag 1 september kan ik de volgende cijfers meegeven. Op Bonaire hebben wij nu een totaal van 4 actieve gevallen van COVID-19. We hebben 9 positief getesten. Van die 9 zijn 5 inmiddels hersteld. In totaal hebben we 654 testen uitgevoerd en 29 personen in quarantaine. En vooralsnog 0 personen die zijn overleden als gevolg van COVID op Bonaire. Dat voor wat betreft de cijfers. Wat ik mee kan geven is dat in alle gevallen, de 2 extra gevallen nog steeds brononderzoeken gaande zijn. Er is een link met één van die gevallen met een bezoek aan Curaçao. Deze personen zijn recent getest door eentje in het drive-thru en het andere was thuis getest, want die was al in quarantaine thuis. Dus we kunnen concluderen dat het coronavirus, COVID, is actief op Bonaire. Dus we willen een paar extra maatregelen aankondigen. Zo gaan we per vrijdag aanstaande de airbubbel met Curaçao opheffen. Iedereen die uit Curaçao komt, die moet 14 dagen in quarantaine. En natuurlijk kan mensen uit Bonaire nog steeds terugkomen naar huis, maar conform de quarantaineregels. Bezoekers kunnen alsnog uit Curaçao naar Bonaire komen, maar die moeten dan een ontheffing aanvragen bij de gezaghebber. Verder geldt natuurlijk als er symptomen zijn bij het vullen van een gezondheidsverklaring, dan wordt deze persoon niet aan boord van die vluchten toegelaten, zowel vanuit Curaçao naar Bonaire of omgekeerd. Ook passagiers uit Europa die per maandag 14 september aanstaande geen negatieve test kunnen overleggen, die moeten ook direct in quarantaine voor 14 dagen als ze op Bonaire aankomen. Die test die mag maximaal 72 uur voor hun vertrek gedaan zijn. Dat zeggende erkennen we dat nog steeds niet dat mensen niet de dreiging van die virus doorhebben. Dus we zijn een extra maatregel die we gaan nemen. Bijvoorbeeld, nu worden alle activiteiten, evenementen met zang, dans en muziek, die worden gestopt. Publieke activiteiten mogen niet meer met 50 personen. Privéfeesten mogen niet met maximaal 25 personen. En dit ook natuurlijk voor al onze bars, snacks, restaurants en ook op onze stranden. Daar worden ook niet maximaal 25 personen samen. En natuurlijk dit alles rekening houdend met de 1,5 meter afstand. Voor wat betreft sport. Even een beetje water. De sportactiviteiten kunnen doorgang vinden, maar zonder publiek. Gyms die kunnen open blijven, maar draaien op 50% van hun capaciteit. En natuurlijk rekening houden met 1,5 meter afstand. In de horeca verzoeken wij dat de ondernemer zich houden aan de horeca-protocol, de bestaande horeca-protocol. Onder andere het registreren van bezoekers met een naam en telefoonnummer voor eventuele onderzoeken die daarna zullen volgen. Nightclubs, discotheeks, die blijven tot na de orde dicht. In de supermarkt, alle klanten zijn verplicht een karretje of een mandje te gebruiken. En natuurlijk de 1,5 meter afstand houden. Op werkplekken waar mogelijk, natuurlijk altijd 1,5 meter afstand. Maar als dat niet mogelijk is, graag mondkapjes of andere attributen gebruiken die daarvoor in aanmerking kunnen komen. Voorkom fysieke vergaderingen, doe zoveel mogelijk via streaming.
En ook zoveel mogelijk luchten in ruimtes die vaak dicht zijn en waar gewerkt wordt met veel mensen op elkaar. Natuurlijk, dit alles voor zowel werknemers en werkgevers. Een verzoek om een hygiënemaatregelen te houden, de 1,5 meter afstand. En dan kan ik ook meegeven dat scholen voorlopig gewoon open blijven. Deze maatregelen zijn natuurlijk voor onze gezondheid hier op Bonaire te beschermen. En ik vraag aan ieder, ik doe een beroep op een ieder om zich ook aan te houden. En natuurlijk zal aan de hand van de noodbevel die ik later op de middag vandaag ga overleggen, zal dan handhaving aan de hand van afdeling toezicht en handhaving en Korpspolitie Caribisch Nederlands gehandhaafd worden. Zie? Dat was het. Bedankt.